Remsbelag proeven. Dat is dit voor de remblok nog naar binnen. Eerst ik heb precies weet dat lampje over weer. Het lampje met het uitroeptekentje. Met de remblokken binnen van mij heen. Daar is dit het voor, denk ik. Nou, dat airbaglampje dat brandt altijd dus. Dus ik ben mijn auto nou naar autobedrijf Siepersma. Maar ik ben altijd jarenlang bij leasing geweest. Dat is een goed adres. Dus ja, dan zullen we met Siepersma bezieken om een relatie op te bouwen. Nou ja, maar zijn auto wordt het in elk geval. BMW. Ja, BMW. Oh, bremsenbeslag. Ja, brems. Ja. Nou, fantastisch. Dus je wel even. Ja, ik heb ziek nou een beetje dat het heel erg drugs is, maar dat maar dat zit er net echt op. Dan ja, het zit er wel. Hier heb ik al die pre... Er staat kijk ze clean, hè, dat is dark side. Hier lint op dacht ik van nou, mijn stem is nou wel goed genoeg om een keer bij een band te gaan. Dan had ik maar omeld bij Simon Paul, dus je nice mee. Die hier een advertentie nou ook zetten op... Hoi. Waar is die advertentie? Ook op muzikantenbank, denk ik. Punt. Net. Via Sietse. Via Sietse? Sietse Bloem, toch? Sietse Bloem? Ja, die had hij onbevoud. Ik heb Sietse Bloem vregen van, hey, kerst er nog wat zangers? Serieus? Ja, en die namen die namen. Nee, maar ik had ook nog zelf gereageerd. Ik had net dat Sietse Bloem dat ze in mijn zijn had. Nee, maar... Sietse Bloem had wel zijn. Van nou, Hij die is jongen mij die zo kerst van, wel bij. hey, Eduard Rekker, die kerst eventueel benaderen. Het begint 1 december stemming. Nee, ik weet het niet meer hoe ik weet eigenlijk niet hoe het gong is. Maar in elk geval, Ja. here we are. Was eigenlijk Hammers, dus kijk eens bij met de telkens zit maar. Als Kirk Hammett dan zou dat zeggen, blaast het bijna uit die versterker zit maar gewoon. Deze vast even opslaan, dan heb je toch een ziekje. Ja. Ben je tevreden? Draaien, het er nou. Ja. Nee, we hebben wel echt Het is one small step for man. But a giant leap for a bad mood. Ja, ik zit nog hartstikke hier bij de band Bad Mood en we spelen dus rockcovers. En ja, we kregen nog echt wat meer optredens. We moeten 27 augustus in Scooters optreden, dat goed is. Spelen wat nummers. We laatst hebben we in de 10 spelen en we ben nou dus ook nog vregen voor een scootje optreden. Of optreden op een scootje, een volskip in het IFKS. Wel goede nummers betaald. Ja, wat voor nummers is het ook betaald voor het scootjes, jongen? Scootje Beloved. Scootje Quattro. Ja, hoedje Scootje man. Nou, dat weer te repeteren van jongen. Nou, het was stroom, maar het ging lekker met de stem in elk geval. Dat is wel mooi. Nu dacht ik het doel hem bij deze band in om mijn stem weer goed te krijgen. Tjaka! Nou, dat tjaka, dat kleer, hè? Bliksem hier. Nou, we nog een proost, bliksem. Nou, proost, hè? Ja, bro, dat was goed. Zo een day, serieus. Dat vond ik helemaal niet. Super smaak, jongen. Standlicht proeven, rukvaarlicht proeven, standlicht proeven, nebellicht hinten proeven. Nou, dat is weer een foutmelding minder, hè? Huppakeetjes. Ik wil het horen hoe het erin maakt, man. Kom eens eens. God. Hij is van deze, hoor. Wat is het ook?
Deze wil er ook niet, maar... Nee. Hier erin.